Het hebben we net verwacht hier in de war. Van zo'n verhaal wat zo'n mensen zo'n doen zelf. In de tuin van dit voormalige pension werd op kerstavond 1997 het lijk van een vermoorde man gevonden. Iets verderop, op een weiland, de minicamping van het pension, vond de politie 2 dagen later nog een lijk, begraven, 2 meter onder de grond. De pensionhoudster, Marianne van der E, werd opgepakt en veroordeeld voor de dubbele moord. De 52-jarige eigenares waard hier wijsje aanhouden, tegelijk met haar vriendinnen van 40 jaar uit Borne. De bijzondere moordzaak leidde tot veel ophef en publiciteit. Er werden F-16's ingezet, die vlogen laag over het pension en het weiland om te kijken of er nog meer lijken begraven lagen. Er was sprake van massale politie-inzet. En het pension trok enorm veel kijkers, dagjesmensen, die de beroemde voortuin ook wel eens wilden zien. Waarom sloeg die 52-jarige pensionhoudster Marianne van der E eigenlijk 2 mannen de kop in? Mannen die veel jonger en sterker waren dan zijzelf. En welke rol speelde eigenlijk de hennepkwekerij in de schuur van het pension? Een hennepkwekerij die een week voor de tweede moord werd opgerold. Ik zou een advies aanwillen aan de mensen wat je weten. Zeg dat alsjeblieft tegen de politie, opdat de onderste steen zo gauw mogelijk boven komt. Waarom hebben politie en justitie dat nooit onderzocht? En tot slot, haar eigen onverwachte dood, vlak voordat het boek verscheen en allerhande nieuwe feiten aan het licht kwamen. Was dat toeval? Luister de podcast De Heks van Anjem vanaf 26 september op alle podcastkanalen.